In de studio hebben we nou Kees Boersma van bergingsbedrijf Boersma uit Waterswaard. En Kees, om met het door in huis te vallen. Je had druk deze week, denk ik. Ja, we hadden extreem druk hoor, ja. En hoe druk is het dan? Hoeveel meldingen op een rij komen bij je binnen? Nou ja, we zitten wel rond de 30 meldingen per dag. Die binnenkomen, ja. En hoeveel is dat normaal? Ja, normaal zitten we tussen de 10 en de 15 meldingen. Dus het is eigenlijk wel een beetje het dubbele wat we oorzaken. Ja. Hey, en hoe lang bestaat het bedrijf al? Nou, het bedrijf bestaat dit jaar 50 jaar. Zo. Officieel. Dus echt een lustrum. Ja, echt een lustrum. Ja, dat klopt. Ja, hartstikke mooi. En kun je dat vertellen? Doe haast het oernaam van in Heitemem? Ja, samen met mevrouw Minke hebben we het een periode oernaam. Dus Heitemem ben ermee begonnen. In jootje 26 officieel. Daarvoor zijn ze ekkel bezig. Nou ja, en door de winter van jootje 29 begon het te kriebelen. Dus toen was in jootje 80 de eerste kraanauto kocht. En de uitbreiding. Nou ja, en dat doen we naast het autobedrijf doen we dat. Ja, met die 19 dat toen weer helemaal bare boos natuurlijk. Ja, sneeuwdun van per meter heeg. Ja, dat is toch nog heel hoor nou. Ja, zeker. Ja. Maar dat weer wel een leiding om een kraan te keren. Ja, precies. Hey, en wat is nou de onrietijd? Hoe lang wat mensen ongeveer wachten van je komen? Nou ja, dat even afhankelijk van waar de meeste stenen. Staan de meesten thuis en veilig, dan is de onrietijd. Wie van de week soms wel eens even een oor loeren. Nou ja, en normaliter dan proberen we binnen 20 minuten ergens te wezen. Alleen het is even onafhankelijk van waar maar we heen. De grote dieken ben weer aardig skien. Maar de lietsere dikjes, daar lezen dan wel wat, lijkt wel een heel veel sneeuw op. Dus daar hebben we gewoon langer werk van. Ja, want vertel eens nog, zelfs vannacht ben je nog op Paardwest. Ja, vannacht nog met 2 auto's op Paardwest. Die meesten die toch binnen trok in, die toch verstrekken. Nou, daar winnen gewoon haast sneeuw doen van, een lietse meter. Ongelooflijk. Ja. Hey, en wat voor materiaal beroeken je hem zo al? Nou ja, we hadden 4 bergingsauto's. We hadden plateauauto's en auto's met kraan erop. Nou ja, de meeste worden de plateauauto's daar verbroekt. Maar ja, daar hebben we de kraan ook wel van nodig. We hadden speciaal lieren op auto om de auto's los te loeken. En destijds hebben we daar een kraan voor die we een auto of jou kon op taak kennen. En slag het altijd? Want van de week bijvoorbeeld had er bij Verwaarden heel lang een vrachtwagen. Is dat echt moeilijker om die last te krijgen? Nee, dat is net moeilijker. Maar wij doen geen vrachtauto's, wij doen hoofdzakelijk personenauto's en bedrijfsauto's. Vrachtauto's maar we speciaal materiaal vragen. Alleen daar is in Friesland net zo vol voor. Dus dan had de meesten gewoon wat langer wachten. Oh, vandaar. Ja. Oh, dus en wat voor materiaal broeken ze daar dan voor? Nou ja, gewoon zwieren vrachtauto's, vrieren rekkers. Met lieren, met meer capaciteit. Ja, die hebben we net. Daar is het werk voor u te meer voor hier. Ja, precies. Ja, en wat ik mezelf afregen van, als zoiets gebeurt, mag dat al zelfs betalen? Of is dat gratis? Of hoe zit dat eigenlijk? Nou ja, in jongetje 80 had de regering de verzekeraar al zijn van, het is best dat je hem auto verzekeren, maar daar had ook een stukje hulpverlening bij. Dus het meest kunnen oorreding krijgen, of ze zitten vast bijvoorbeeld in de sneeuw in deze tieren, dan kies je daar een beroep op doen. Iedereen betaalt er in de premie wat om mij. Dus het is eigenlijk gratis dat wij komen. Ze kunnen u bellen of een verzekering bellen. De alarmcentrale. En dan wordt de dichtstbijzijnde bergen weer inschakelen om ze weer bij te helpen. Oké, ja. Dus het is eigenlijk kosteloos. Meestal betaal je daar een gedeelte in de premie om mij. Oké, helder, ja. En momenteel gaat het koude protocol in? Ja, dat gaat het in. Om 6 uur. Ja, en wat houdt het precies in, het koude protocol? Nou ja, dat je op een sneldik staan of een hoofdwij, dat je 1 en 2 bellen, maar dat de dichtstbijzijnde berger alle minuten inschakelen wordt om jou in veiligheid te brengen. Maar ook, omdat het extreem koud wordt, meesten gauwer te helpen. Bijvoorbeeld als ze wijst dat een wegenwacht ergens komt, maar dan moet ze gewoon oorloeren te 2 uur soms een wachtje.
En daar is dat protocol voor om de mensen zo gauw mogelijk van de dik ergens weer in een warme omgeving te krijgen. Ja, precies. En nou, als laatste vraag. Kun je een voorval nemen waarvan je zegt, nou, dat is toch wel heel bijzonder? Of... Nou ja, we hebben vannacht had ik zelf ook nog weer op Aardwest samen met mijn zoon met 2 auto's. Ja, daar lijkt zoveel sneeuw. Dat is gewoon ongelooflijk. Ja, ja. Dat er soms sneeuw doen van haast een meter. Ja. En we hadden natuurlijk wel eens wat meemaken. In jongetje 29 had ik zelf net meemaken, maar ja, dat was wel echt extreem. En er staan ook nog auto's onderwijs. Ja, daar we gewoon net bij komen keren. Want ja, die dik die lijkt gewoon zoveel sneeuw boven de dakken. Daar kunnen wij op het moment net komen. Nee. Dus, dus maar waar is het eerste of bij een sneeuwscover daar komen om de auto toch weer bij te halen. Ja, precies. Nou, het wordt mooi team, denk ik, om dit mij te meiden, of net? Dit werk is prachtig en mooi. Ja. En de oerel waar je komen, er binnen meesten weer bliert. Iedereen is blij om weer te zien. Dus het is voor u is gewoon prachtig mooi werk. Ja. Nou, ik wens je nog een heel groot succes, want de komende dagen zijn nog wel nederwijzen. Jawel. Ja. En nou, heel veel, en nog een heel loffelijk weekend daarnaast in werk. Dank u wel, hetzelfde. Oké.